E una por escapar sempre este espaço para invertir em outra coisa que sempre vai sonhar para ti. Maneira cama de qualidade. Agora bom que qualidade de vida, também é qualidade que o mestre vai contar e budget para o qual tem descanso. Então nada caminha com cama suecens, está feito perfeitamente no plano. Conectar o dormitório com o pátio para trás vir uma prática hobby popular. A casa aqui está totalmente diferente da casa anterior, pero lo que não tem em comum tá que ambos têm câmara com porta para não currar para trás. Ambos doen het dormitorio importância que merece. Erg belangrijk. De bank en het bed is voor mij het meest belangrijk. Ja, dat zijn eigenlijk je chillplekken. En zeker een bed waar je natuurlijk relatief veel tijd in ligt. Moet goed zijn. Su búsqueda para een cama de kwaliteit superior a Ibelena, Suessens. Nou, ik kwam ter oriëntatie binnen, gewoon eens om te kijken wat er dus in de showroom stond. Toen zag ik al direct dit bed. En ja, ik ben iemand die vrij snel ziet of iets past in mijn stijl en in mijn huis. Dus het was eigenlijk niet echt heel moeilijk. We weten allemaal dat het niet het meest goedkope bed is. Aan de andere kant, jullie bieden goede garanties en de service vond ik fantastisch. Dus we hebben dat snel kunnen kortsluiten en hij heeft het ook precies geleverd een dag of 2 dagen nadat ik hier ben gaan wonen. Dus ik ben er vanaf het eerste moment heel gelukkig mee. Stefania invertida in e cama e algum mueble para complementar esse suecense fact, já que mira e kamer com muito mais com caminda para dormir à noite. Maar het is natuurlijk ook een heerlijke plek waar je je even kan terugtrekken. Dan doe je alle shutters en gordijnen dicht, airco aan en dan heb je gewoon even een uurtje siesta. Daar kom je echt van bij. Dat vind ik dus heel erg fijn. En we knuffelen ook op zondagochtend altijd met het gezinnetje in bed. Dan jumpt de hond en mijn kind, die jumpen erbij. En dan is het gewoon knus om lekker met z'n allen in bed te liggen. Daarom heb ik ook een groot bed gekozen. Ik had eerst een 1,60 bed. In Nederland heb ik een 1,40 bed. Deze is 1,80. En dat verschil merk je wel. Je kan lekker horizontaal, diagonaal, alle kanten op. Heerlijk, ja. Ik ben er ontzettend tevreden mee. Mijn dochter is een beetje jaloers. Die heeft zoiets van, waarom heb jij zo'n lekker bed? Dus, nou, toen ik jouw leeftijd had, had ik ook niet een dergelijk bed. Dus daar doe je een poosje over om jezelf dat te gunnen. En voor mij was het extra belangrijk omdat ik elke ochtend wakker werd met stijve spieren, pijn in mijn rug, pijn in mijn nek. En daar heb ik hier geen last van. E esta ripara que calidad de su descanso virá mucho mejor, dankzij het mecanismo de cama novo. Nou, vaak kom ik nu in dezelfde houding het bed uit als waarin ik erin ging. Dus dat houdt in dat ik dan vrij stil lig. Ik ben überhaupt niet zo iemand die heel erg gaat draaien en woelen. Maar voorheen werd ik ook wel eens wakker. Ja, dan transpireer je zo dat het hele laken nat is. Dat heb ik hier ook niet, want het matras is van dergelijke kwaliteit dat het natuurlijk het vocht goed opneemt. Rick heeft mij geadviseerd dat matras ook elke zoveel weken te keren, wat ik dan ook braaf doe. Het bed wordt natuurlijk keurig schoongehouden. Dus het is altijd gewoon een heerlijk moment om dat bed in te duiken. Ik ga over het algemeen toch wat te laat naar bed voor de hoeveelheid slaap die ik eigenlijk nodig heb. En ieder moment dat ik er dan in lig, denk ik, oh, waarom ben ik nou niet eerder gegaan? E é hecho com cada banda de model aqui de cama, por guardo opera individualmente, tá um bônus. Met een boekje lezen of televisie kijken is het heel prettig om het hoofdeind omhoog te doen. En ik heb ook eens een tijdje wat meer last gehad van mijn benen, omdat we net waren verhuisd, dus je moest veel staan en tillen. En dan doe je het voeteind iets omhoog en dat bevordert natuurlijk weer de bloedsomloop. Dus dan is dat ook weer heel prettig. Um outro membro de família que também está mais contento que cama novo tá? Hammer, Stefania su terrier. Dus nou mogen de meeste honden niet op bed, maar ik heb net uitgelegd dat die voor mij natuurlijk een beetje special kind is en ook heel schoon. Dus ik heb er geen problemen mee. Maar hij vindt het fantastisch, alleen het is iets te hoog, dus hij springt er zelf niet makkelijk op, wat ook wel eens handig is. Maar eraf weet hij te vinden. Hemmy, kom eens. Ik zal hem even laten zien. Ja hoor. Kom maar. Kom maar. Wil je even op bed?